Ik ga eens even kijken hoe het binnen gaat hier. Volgens mij wordt hier hard gewerkt. Ja, eens even kijken. Wat ga jij doen vandaag? Nou, ik wil vandaag even gaan behangen. Waar ben je nou mee bezig dan? Nou ja, je moet wel even moet wel gelijk zijn. Want anders, als ik dat niet afmeet, dan heb ik straks scheef behang. Ja. Dus ik maak even een lijntje waterpas, dat ik daar het behang kan langs leiden. Ja. Dus dat moet ik nou eerst doen. Het valt op zich wel mee hoor, maar ja. De wand hierachter gaan behangen. Ja, maar het is een soort linnen look hè, wat erop komt. Dit komt erop. Deze, ja, het is net stof. Hebben we bij de Action gehaald. Kijk. Dus daar ga ik deze wand Action. mee behangen. En deze streep, die gaan we in de zithoek plakken. Maar goed, ik moet het eerst even allemaal uitmeten en nog allemaal snijden. Dus Ja, meten is weten, want je kunt het niet zomaar op gaan plakken. nee, Het gaat om dat schotsen scheef. Ja. Nee, dus ik meet dit nog even af en dan ga ik het spul even knippen. Ik ben wel heel benieuwd, want dat is wel een hele mooie... Dat wordt mooi licht, want Mooi licht, ja. ik vind het hout best wel donker. Maar goed, daar kun je wat mee doen. Daarom. Dus dat vind ik geen probleem. Accessoires maken het hem af natuurlijk ook, hè. Ja, maar daar komt natuurlijk dan weer Dat gaan we allemaal weer een ander vlog van maken.
Zo, de binnenkant wordt gedaan, maar de buitenkant heeft ook even wat aandacht nodig. Met name in de dieselbak. Nou, voorheen bij de deadlifts stopte ik hem behoorlijk vol. Maar dat kunnen we met deze caravan even niet doen, want dan krijg ik een beetje problemen met het totaalgewicht. Dus wat ik doe, ik heb zo minimaal mogelijk aan spullen mee. Natuurlijk wel een gasfles en de andere dingen. Laat ik je even zien, maar die dieselbak, dat is toch wel even een andere koek dan wat ik gewend ben. Moeten we even kijken. Ik hoop dat je het kan zien, want het is wat zonnig. Kijk, een hele stevige hendel aan. Nou, hierboven maak je hem open. Normaal gesproken zit hij bij andere merken hier in de greep, maar hier zit hij erboven. Nou, je moet echt wel even wat kracht zetten om hem omhoog te trekken. Nou ja, kijk, hier in de duwcontrole zit het. Die hebben we ook bij inbesteld. Het zit in een German pack. Speciaal pakket wat Pola levert. En, nou ja, goed. Ik heb de gasfles alvast ingedaan. Nou ja, ook allemaal netjes afgewerkt hier. De hele dieselbak is helemaal weer geïsoleerd natuurlijk. Zoals die Zweedse caravans dat allemaal doen. En wat leuk is, hier bovenin. Kijk, er zitten wat lichtjes in. Dus van binnenuit kun je hem ook de knop omzetten om te vlichten. Nou, standaard spulletjes. De schoon water slang heb ik meegenomen. Vloeistofjes. Kabel. Elektriciteitskabel. En hier natuurlijk mijn katrolletje. Wat haringen en wat plankjes en natuurlijk mijn moker. Ik probeer er niet meer in te doen, want ja, dan kom je al behoorlijk aan het gewicht. Goedemorgen allemaal. Ik ben de caravan aan het pimpen en nu ben ik eens even het wandje aan het bekijken wat ik heb behangen. Maar ik vind het niet mooi. Het is papierbehang van Action en ik heb het gewoon met behanglijm gedaan en ik had al wel een vermoeden. Ja, dat blijft niet zitten, maar ja. Ja, het ziet er niet uit. Ja, dat ga ik even vervangen natuurlijk, want dat wil ik zo niet. Maar ik heb nog een alternatief. Ik heb van de Temu heb ik zelfklevend behang gekocht. En dat is ook een soort textielbehang. Best wel heel mooi.
Dus ik denk dat dat beter blijft zitten dan met behanglijn. Ik had het al eens gelezen hoor, dat het waarschijnlijk niet gaat lukken. De wanden zijn zo glad. En ik heb het wel hier gedaan. Het is nog een rommeltje hier binnen. Dit is dan, we hebben een valgordijn opgehangen. En dit komt ook van de Action. Dat blijft wel zitten. Maar dat is een ruwe wand. Dus daar blijft het beter op zitten. Maar goed, ik ga daar nu eerst even mee bezig. Nou, je ziet het al. Leuk geworden. Hartstikke leuk. De boel opruimen waren en inmiddels is het 4:15. Tea time. Nou, ik vind het een leuk boekje geworden, toch? Dit zijn trouwens die tegels van de Action. Zitten er 12 in. En ik heb ze allemaal gebruikt. Nou, ik ga de boel verder even aankleden. En dan ben ik klaar. Het toiletkastje geplakt. En hier onderlangs bij de wasbak. Zo, daar heb ik ook nog wat geplakt. Nou, ik ben ook bezig met de laatste dingen. Het is bijna klaar. Ik ga de aanleg nog even opruimen. Ja. En voor zover ik weet heb ik alle spulletjes ingepakt. En dan, ik hoef alleen nog even te dweilen straks. Dan is het alles klaar. En dan denk ik dat het klaar is. En dan gaan we gewoon even een rondje maken voor jullie. Ziet er zo huiselijk uit. Ja, dat hebben we er natuurlijk wel van gemaakt. Hè. We zitten veel in de wagen. En dan moet het ook huiselijk zijn. Vind ik ook. Dus nou, ik ben benieuwd wat jullie ervan vinden. Dus nog even de finishing touch. Ja, ben benieuwd hoor. Die reacties. Ja, en dan gaan we een rondje doen. Ja? Nou, zoals beloofd, ik heb de boel klaar en ik laat jullie even zien wat we ervan hebben gemaakt.